Hallo, Hoi. wij moeten iets zeggen. Nou, we zijn dus gehackt. Ja. En we dus ook daar gehaald. Ja, en we weten ook echt niet hoe dat is gekomen. Maar die zijn nog gekomen. Ja. Echt zo. Dit was de nederigheid. Ja, dit was de grote nederigheid. Ik hoop dat terwijl wij gehackt zijn en geen spelwijs meer zijn, jullie toch nog onze video's leuk gaan vinden. Dus tot de volgende keer. Bye.